Hello everyone, welcome to my channel. Coming up and many more. I am Lubberts from Lubberts Airsoft. Eén, go! Pak hem op dan en dan breng je hem gewoon terug. Ja? Breng hem terug. Wat doe je? Oh. Vet! Nee. Hij pakt hem ook heel erg laat, ja. Nee? Nee, we moeten even nog een keer lopen, jongen. Go, go, go! Kom maar, Martin, lopen! Oh shit. Oh, mooi.
Maar die komt hier niet. Kijk gedaan. Oh, er ligt ook een sniper daar in de bosjes hoor. Dat... Ja, ik heb niet zoveel hef meer. Hit! Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel. Let me know if you liked it. Until next time.